De zinnen moet nog onder de beginnen, maar in Bolzert rennen de stritten vol met fietsers. 4, 3, 2, 1, Dan gaan er 15.000 fietsers op een paard voor een tocht van 230 kilometer. Goedemorgen. Goedemorgen. Een gewone fiets, joch ik. Ja, gewone fiets. Voor de 23e keer van dit jaar. Ja. En nou, gewone fiets, die is net zo vol meer. Ze zijn er dan nog. En ik heb er geen probleem mee, dus vandaar. En ik wil net meer op een racefiets. Dat gaat mij eerst hut. Ik doe me rustig aan tijd en ik hoop dat er een mooie dag van komt. De deelnemers worden in grote groepen van 600 voetsketten. Won besluiten te gerren op de tandem de tocht te volbrengen. Wat scheelt dit? Je zal een stukje fietsen, Joert. Ja, Op een tandem? op het tandem, jazeker. Ja, heel mooi met z'n beiden, dijken voort. Kijk, mooi. Hoe zwaar wordt het, joh? Ja, het wordt wel pittig, denk ik. Maar verstaan op nul en fietsen. Ja, we zaten hier in de kroeg en nou ja, je zei ik kan daar steeds over fietsen. Nou ja, ik zei, ik heb nog nooit in en doen we eens beiden. Nou ja, dan had hij bedacht, doen we samen op het tandem. Ze verwachten net voor 6 uur binnen te wezen. Tientallen fietsers komen uit het Boetenlaan, die kosten vriend van Zeker van der Heide. Ze zijn nu zo'n 9 hier in Canada. Dit wordt een hele spannende dag voor hem. De eerste keer dat hij mij doet. Ja, dit is de eerste keer. Hij speelt altijd ijshockey. En dat mocht er niet mee doen vanwege zijn hart. Dus ja, nooit er op een fiets stapt voor de gezondheid. Maar het is uitdraaid op 11 stedentocht. Dan vindt ze haar grote liefde, Bill Field, 54 hier. Good luck. Good luck. Thank you. Thank you. Succes, hè? Hoi. Een jong feestje, want ja, hij had in hier geen drank gewoon. Dus hij kan jong worden. Maar Safir is het nog net. De laatste reparatie aan de fiets en dan los, Friesland in en geniertje van het mooie waar in de wandtiert en van de zinnen die te lang onder de begonnen is.